Oranje manje waren de noemers 100 onder mij Alve van de Frieske top 100 bekend maken. En er zit een paar nijkommers bij uit onze regio. Zo stiet het noemer Henkie Heu van de Heus op plak 34. Het noemer Dwarpsoers van Jes van Wieren stiet dit hier op plak 22. Iets dat er zelf net verwachtte hier. Mijn producer en ik die zoen dit Songfestival liet. Dat is het toen helaas net worden. En toen zijn we voor de grapje ook kwaad. Nou, dan moeten we maar voor de Frieske top 100 gaan. En dat begon als een grapje en toen uiteindelijk is het überhaupt wat een serieuze campagne. En toen hebben we nog zien ook wel zijn, het zal wel plak 70 euro of boven, of krijgt onder de 50 steeds maar. Ja, en nou toch op 22, dus dat is heel mooi mijn naam. Ik vind het alle wel best. Luc en Jurre kwamen mij het noemer Ik vind het alle je wel best binnen op plak 13. Voor haar een grote verrassing. Adrenaline Ja, bij het steeds, ja, ik We schrok zijn helemaal echt van de baan. heel gechoqueerd eigenlijk, ja. We hingen Sanne tocht. Hey. We vonden het echt heel mooi. En Ja. wat een prestatie eigenlijk. We zeiden in elkaar van, als we überhaupt de top 100 zo'n heel, dat zou wel zo mooi vinden. Ja, de was zijn doel net te hoog opstellen. En wij Precies. gaan alleen maar online campagne maken. Dus we dachten, als we nou in de top 100 überhaupt komen, zo'n wel blij wezen. Luc kreeg het naaste jaren van een omroepmeewerker. Jurre wist nog van niet en zijn reactie was filmen. Hoe horen denk je dat we zijn gekomen? Gokje. 59. Kom ik. En wat te denken van Luc en Jurre. Zij komen binnen op nummer 13 met hun... 13! What? 13! Bro! Ek vrienden en familie van Luc en Jurre werden tieren enthousiast door het nice. Ik ben eerst nog iets van 8 keer bellen, toen mensen die Ja. dachten dat ze het jaren wisten dan wij. Dus Ja. de meesten die bellen dus ook van, hij moet al jet, hij moet al jet. Ja. Ja, we hadden al jet. Ja. Ik al wel 4 keer. Maar, nee, maar dat is hartstikke leuk. Iedereen, Ja. is er, iedereen gunt het dus heel Ja, erg. heel En, enthousiast mensen, er gewoon alle eer hoor. En ze vonden het heel Mede-artiesten. leuk. Ja. Jesse van Weeren. Nee, maar mede-artiesten die huis nog even uit, die Ja, zijn wat leuk. daarom. En het is hem Ja. zo gunt. Vanwege het succes ben de man dan ook al druk bezig met de toekomst. Vooral volle We binnen dus nou nog ons kroon van, Ja. waarschijnlijk vind ik wat nice. Mhm. Wanneer, dat kun je echt nog niet zeggen, want het vers is nog lang toch. Maar ja, wij hopen gewoon van het Zimmer dat we wat feesten bij jou kunnen gaan. Omdat we hadden het inkediën en die kick wat dat jouwt, dat is Ja, echt... dat We echt dachten dat vet wat vaker. leuk is dat. Ja. Ik vind het best.